Kijk eens naar je mama. Met je mooie grote oogjes. Ja. Zijn we een beetje goed gezet vandaag? Zijn we een beetje goed gezet vandaag? En wel een beetje zomer. Ababa. Ababa. Ja. Ababa. Ga je mama nadoen? 1, 2, 3. Ja. Heel wat. Verder lief. Mijn hart te doen. Kijk eens naar de mama. Kijk eens naar de papa. Heel wat. Nog een beetje moe. Nog een beetje moe, hè, mama? Nog een beetje moe, hè?